Super dat je kijkt naar deze video. Ik wil jullie even voorstellen aan Gerda Geit. Gerda Geit, die moet haar poepie kwijt. Ik heb er een liedje over geschreven en ik laat je even zien hoe Gerda Geit eruit ziet. Kijk eens even. Dit is Gerda Geit. Is ze niet prachtig? Kijk die mooie ogen, dat neusje en dat mondje. En ik heb het mooie oorbelletjes, heeft ze ook nog en zo. En Gerda Geit is erg gestoord. Gekke Gerda Geit. Staat morgen volgens mij op Spotify. En ik hoop vandaag al op YouTube, dat weet je maar nooit. Hè? Dus kijk even bij de releases. En kijk eens even, ik heb hier zo, heb ik het geschreven. En heb ik op de wc geschreven. Gekke Gerda Geit moet haar poepie kwijt. Als ze niet gaat kakken, zit ze onder de scheid. Gekke Gerda Geit, oh wat een narigheid. Ze moet zo nodig, ik dacht eerst poepen, maar toch lekker scheiden. Ze moet haar poepie kwijt. En dan gebeuren allemaal dingen. Ze zit bij me in de klas en zo allemaal. En ze is gewoon echt super irritant. Ik heb nog veel meer liedjes en zo. Ik ga lekker bezig en zo allemaal. Ik heb het met, kijk, je hebt deze. Hier zo. Daarmee heb ik het gemaakt met Fruity Loops en met mijn keyboards natuurlijk allemaal en zo. Dus ga allemaal naar Spotify en ga naar YouTube en luister naar Gerda Geit. En ik heb nog echt een heleboel liedjes geplaatst en die heb je vast niet gehoord. Er staan volgens mij meer dan 400 liedjes nou inmiddels heb ik in een jaar op Spotify gezet. Het is echt gestoord, maar wel superleuk. Ik hoef alleen nog maar, heb je wel gezien hoeveel mensen luisteren naar die liedjes. Ik heb volgens mij zo'n rond de 80.000 maandelijkse luisteraars en bijna 300.000 streams elke maand. Wauw! En dan nog Spotify erbij en op TikTok sta ik en al die andere dingen. Het is echt krankzinnig. Dus ik heb besloten om heel veel dingen, om nooit meer te werken, om gewoon alleen maar te spelen. Dus gewoon lol te maken, gewoon een beetje tekenen, net zoals Gerda Geit, gewoon leuke gekke dingen tekenen en liedjes te maken. Gewoon lol maken, gewoon spelen en dat gewoon elke dag. Ik leef in de hemel, in het paradijs. Dankjewel voor het kijken en het luisteren allemaal. Tot de volgende keer. Doei!